Pelemaas viert al 145-jarig jubileum, waar veel aandacht voor is. Hoe trots ben je op deze mijlpaal? Ja, heel trots. Heel trots. Oh, het is niet niks. Er zijn niet veel kranten in Nederland die al zo oud zijn. En ja, door mijn ziekte ben ik ook heel trots op alle mensen die de afgelopen maanden de Pelemaas gemaakt hebben. We hebben denk ik een hele mooie functie in Venray. En die willen we zeker behouden. Heel veel mensen zitten ook op donderdag echt te wachten tot de Pelemaas komt. Die zien het echt als een soort van huisvriend, hè, zo noemen ze dat dan. Dus ja, met een kop koffie erbij, Pelemaas erbij pakken, de puzzel maken. Meteen als die komt, sommige mensen hebben 's morgens meteen de puzzel, die hebben om 10 uur de eerste oplossingen binnen. Dus dat is wel een teken aan de wand dat Pelemaas wel gelezen wordt en zijn functie heeft in de maatschappij. En waarom vind je het zo leuk om bij Pelemaas te werken? Ja, dat is toch de binding met de lezer die je hier hebt. Hè. We maken zowel politieke verslagen met de burgemeester, interviews, maar ook met een visser die nooit iets vangt. Het is heel afwisselend werk. We hebben natuurlijk krant, we hebben social media, we hebben een eigen televisiekanaal. Dat is ook altijd leuk als je hier stage loopt. Je kunt hier als nieuweling eigenlijk alle vlakken van de journalistiek doen. Ik mag artikelen schrijven voor de krant. Ik mag dingen op de televisie zetten voor de kabel-tv. Ik mag dingen doorplaatsen op de website, interviews afnemen. Dus eigenlijk is het heel veelzijdig. Voor Ron zijn de gemeenteraadsverkiezingen een van de hoogtepunten. Dan werken we 's nachts door, tot 1 uur of 3. En dan gaat de krant met de extra editie, dus met extra krantenpagina's over de verkiezingen, met foto's en dergelijke, gaat dan 1 uur of 3 naar de drukker. En dan 's morgens om 6 of 7 uur is hij klaar. En dan zijn we de Limburger voor. En dat vinden wij toch altijd wel een sport. Pelemaas is denk ik heel bijzonder. Het is nog maar één van de stuk of 15 kranten in deze vorm. Dus een abonnementenkrant die 1 keer in de week verschijnt. Er zit er nog eentje in Urk en op Texel. Dus dat zijn allemaal een beetje vergelijkbare kranten. En het bijzondere is gewoon toch wel echt de binding. Dus mensen zitten echt te wachten op de krant. Er staat klein nieuws in, er staan agenda's van kerken en van verenigingen. Eigenlijk iedereen met een vereniging of die iets wil in de gemeente Venray, die moet eigenlijk gewoon bij Pelemaas zijn. Want dan weet hij dat hij de aandacht krijgt voor zijn evenement of wat ze dan ook hebben. Tegenwoordig wordt Pelemaas gedrukt bij Janssen Pers in Gennep. Heel wat anders dan vorige eeuw. Het was toen nog allemaal handzetsel. De teksten die kwamen eigenlijk vanuit de linotype. Dat was een regelzetmachine. Daarna moest de pagina opgemaakt worden en die ging dan op de pers. En dan werden de pagina's gedrukt. Die werden gedroogd en dan werden ze omgedraaid. En dan kwam de andere pagina dus daar tegenaan gedrukt eigenlijk. Dat gebeurde toen nog in een eigen drukkerij. En dat hebben ze gedaan tot 1976. En toen kregen we eigenlijk machinebreuk. En vanaf dat moment is het Pelemaas dus eigenlijk buiten huis gedrukt. Op naar het volgende jubileum. Over 5 jaar 150 klinkt ook leuk. Pelemaas heeft wel bestaansrecht. Mensen moeten toch op een bepaalde manier van nieuws voorzien worden. En met Pelemaas gaat dat prima. En met Pelemaas TV erbij. En onze website. Eigenlijk alle kanalen die we hebben. Denk ik dat we een hele belangrijke rol blijven spelen in Venray. Ik weet niet wanneer ik moet stoppen. Zo?